beschouwen foto als een verzameling feiten. En als die feiten interessant zijn, dan is die foto interessant. Dus of het goed gecomponeerd is en een mooi strijklichtje of allerlei andere flauwekul, daar bemoei ik me niet meer mee. Most photography is not about seeing what there is to see. Most photography is about presenting the world in a well-composed way. And that's not easy to do because the world is very chaotic and you have to be very skillful as a photographer to do it. And when you do it as a photographer, people say, you're a good photographer. Look at this image, what a beautiful image. It's almost like a painting. Fotograaf Hans Aarsman is geen fotograaf meer. Na 3 fotoboeken en een jaar door Nederland te hebben getrokken, is hij gaan schrijven over fotografie. En hij doseert aan de Rijksacademie Amsterdam. Daarna schrijft hij romans en toneelstukken. Aarsman is erachter gekomen dat de pen een lens bevat met meerdere perspectieven. En hij fotografeert nu met zijn pen. You know why people like this picture? Because it resembles almost every picture of Caspar David Friedrich. And of course, in the beginning I liked it when people said, this is a beautiful picture, you're a good photographer. Ik vertelde hem dat poppetjes van mijn moeder weggooide. Ik heb er eentje bewaard, stiekem. Isn't photography about memory? Took a picture, pictures of the puppets of my mother, held them above the bin and could let loose. En na een jaar heb ik hem gewoon weggegooid. Ik vond die foto veel interessanter. En die neemt ook veel minder ruimte in. If you really want to make interesting pictures, you shouldn't try to make them. So I stopped. Maar wat echt het belangrijkste is in fotografie, is dat waar je van realiseert, dit is een foto. En mensen die professioneel fotograaf zijn, die hebben gewoon een heel erg vastgepind idee over wat een foto is. En die zijn daarin zo beperkt dat ik het niet meer interessant vind. I want to see what there is to see and not being dictated by painting all the time. Nou, ik vind esthetische foto's over het algemeen heel lelijk. Dus wat mensen zeggen, dat is een mooie foto, dat vind ik over het algemeen heel lelijk. Vervelend soort fotografie. Braaf. Herhalen van steeds hetzelfde geintje. Ja, kitsch. Can photography have a beauty of its own? And if beauty is too much to ask, can it be interesting on its own? Ik vind de foto mooi als hij, dat er iets in te ontdekken valt. En er hoeft voor mij niet een soort esthetische schoonheid te zijn, maar meer de schoonheid van de wiskundige formule of een ontdekking. Of, en ik kijk naar fotografie als een detective.